In de Linde in Oerlo vond zondagmiddag de boekpresentatie van Ten Duif plaats. De helft van het illustere duo Gat en Petran. We hebben een boek uitgebracht, Gat en Petran groeten uit Oelderen. Dat gaat over Gat en Petran, over hun familie, over dit dorp. Wel een fictie, dus een verzonnen verhaal. Ook soms een beetje werkelijkheid ertussendoor. En daarin ligt ook het antwoord van de vraag: komen ze nog ooit op de bühne? Dat is eigenlijk het slotstuk van het boek. In zichtbaar geëmotioneerde Joep Joosten, de andere helft van het duo, mocht het eerste exemplaar in ontvangst nemen. Ja, geweldig mooi, ja. Echt mooi, ja. En vanavond meteen lezen? Jazeker, ja. Spannend. Ook werden er die middag een aantal nummers ten gehore gebracht en werd er een expositie geopend. 4 keer per jaar is het kermis in het dorp. Jongen, wat een plezier. Kijk, dan kunnen de perkjes spelen, maar er staat al veel meer. Ja, dat heeft de stichting Alt Oelderen gedaan. Toen die hoorden dat dit boek uitgebracht werd, zeiden ze: wij zijn al langer van plan om daar een expositie over te maken. En dit leek ze een mooi moment. Toen hebben die dingen aan elkaar gekoppeld. En vandaar dat het nou een boek en een expositie is. Gat en Petran ontstond 40 jaar geleden in de Oerlose Ruif en heeft daarna op vele podia gestaan. Ja, ik vond Circus Muk altijd ook leuk vanwege de omgeving. En met die commissie, dat werkt altijd heel prettig. Maar we hebben ook hele leuke kleine plaatsjes gehad. Dat was ook wel leuk, want dan kreeg je dus in de keuken van de plaatselijke zaaleigenaar, werd je verwend. En ja, ik vond het eigenlijk overal wel leuk. Niet echt iets sprong eruit, vond ik. Nee, het was overal leuk. Het was allemaal leuk, ja. In een achterafzaaltje ergens optreden. Het was wel leuk, ja. Eén vervelende ervaring gehad. Toen zijn we ook afgegaan als een gieter. Dat moeten we ook eerlijk vertellen. In Zuid-Limburg, daar stonden we en dan kwamen we op een plaats waar ze niets van het Venrays dialect verstonden. Of het Oelders. Ja. En toen bleven we doodstil in de zaal. Ja. Dat is dus ook altijd bijgebleven, moet ik zeggen. Ja. Het boek is verkrijgbaar bij Electro Gommans in Oerlo en bij Rooiboek in Venray. Hij molk zelf zien koeien en hij ploegde met het paard. Zien een oors, dan was ieder jaar weer heel verweerd. Petran was en een boer, die ding het heel vet. Ziet zijn papieren ieder jaar op de spaarbank gezet.